Huisartsen klagen over een hoge werkdruk en te veel regels. Als er niks verandert, heeft dat mogelijk grote gevolgen. Dan stort de huisartsenzorg in zoals we die nu hebben. En dat betekent dat inderdaad niet meer iedereen een huisarts heeft. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Nog geen duidelijkheid over nieuwe kerncentrales. En een grote rol voor kinderen bij herdenking. Goedenavond. Tientallen Zeeuwse huisartsen hebben hun praktijk vanmiddag gesloten om naar Den Haag te gaan. Daar protesteren ze samen met hun landelijke collega's tegen de hoge werkdruk. Huisartsen vinden die zo hoog dat ze vrezen dat hun beroep op omvallen staat. En in Zeeland al helemaal. Als er niks gebeurt, dan moet je bang zijn dat er straks zomaar een heel dorp of een kleine stad kan zijn waar geen huisarts is. Het komt zelden voor. Duizenden huisartsen die op het Malieveld in Den Haag een vuist maken richting de minister. Het kost moeite om hun praktijk er een middag voor te sluiten. Maar nu moet het, zeggen ze. We staan hier natuurlijk omdat ik me echt grote zorgen maak over hoe het verder moet met de huisartsenzorg zoals we die nu hebben geregeld. En die zo ontzettend goed is en die we ook op deze manier moeten behouden. Maar nu gebeurt er te veel dat we te veel eigenlijk op onze schouders krijgen wat niet op de huisartsenschouders berust. En dat zit in het systeem, dat zit ook in de structuur van het systeem. Hoeveel uur per dag bent u bezig met onnodige bureaucratie? Nou, ik denk dat dat toch gauw in een praktijk zeker een uur of 5 met zich meebrengt. Hè? Als je alles optelt van briefjes, handtekeningen. Dus dat gaat tussendoor en dat tikt allemaal aan. In heel Nederland spelen dezelfde problemen. Maar in Zeeland zijn ze door het grote tekort aan huisartsen nog veel urgenter. Veel straks huisartsen met pensioen. We krijgen echt praktijken die leeglopen en we hebben geen opvolging. En het borgen van opvolging, daar kunnen we zelf als regio wat aan doen. Dat doen we waar we kunnen. Maar we hebben hulp nodig vanuit de politiek, vanuit de zorgverzekeraar, vanuit alle onze ketenpartners om dat met elkaar voor elkaar te krijgen. Want anders? Anders gaat het niet lukken. Dan stort de huisartsenzorg in zoals we die nu hebben. En dat betekent dat inderdaad niet meer iedereen een huisarts heeft. Ja, en in Den Haag staat voor ons verslaggever Ilja Tuning. Ja, Ilja, dit keer geen boze boeren met tractoren, maar huisartsen in witte t-shirts. Ja, dat is een ongewoon gezicht hoor. Al die huisartsen eerder op het Malieveld en later hier bij het Binnenhof. Want die lopen niet zo snel te hoop. Dus dat wil wel zeggen dat het water hen nu echt aan de lippen staat. Ja, wat willen de huisartsen nou eigenlijk precies van de regering in Den Haag? Nou, kort gezegd, minder werkdruk. Dus minder patiënten die door alle wachtlijsten overal allemaal bij de huisarts op het bordje komen. En vooral veel minder administratie. Dat is de dringende oproep vandaag aan de minister. Ja, en kan de minister daar ook al wat aan gaan doen? Nou, dat is maar helemaal de vraag. De minister liet zich vandaag niet zien, niet op het Malieveld en ook daarnet niet hier bij het Binnenhof, tot grote verontwaardiging van de huisartsen hoor. Maar ja, de minister gaat de komende maanden plannen maken voor de hele zorg. Ja, dus het is afwachten of de minister dit signaal vandaag wel serieus gaat nemen. Ilja Tuning vanuit Den Haag, dankjewel. Ook in Middelburg is vandaag stilgestaan bij Kitty Kotti, de dag waarop in 1863 de slavernij is afgeschaft. Dit is de dag die altijd blijven mag. Van feesten tot verdriet, niemand zien we niet. Kinderen hadden een grote rol bij de herdenking, zowel bij de officiële in het centrum van Middelburg als bij het mini-monument in Minimundi. De leerlingen zien het belang van herdenken in. Nu schaam ik me ook wel dat wij onze over voor ouders dat hebben gedaan. Nou, dan schaam ik me wel echt diep. Ik vind het wel erg dat het zo is gebeurd. Je moet eraan terug blijven denken. Want als we het vergeten, dan lijkt het alsof het helemaal niet meer belangrijk is. En dat is het wel. En dat vindt de provincie ook. Gedeputeerde Anita Pijpelink zegt dat er vergevorderde plannen zijn voor een kenniscentrum slavernijverleden in Zeeland. Er zit hier zoveel kennis, zeker in het Zeeuws archief. Moeten we dat niet veel meer als een plek gaan zien waar heel Nederland terecht kan met vragen over dat slavernijverleden. En hoe dat kenniscentrum er precies uit gaat zien, wordt later duidelijk. De hoogspelende Zeeuwse voetbalclubs weten wie hun tegenstanders zijn in het nieuwe seizoen.
Goes en Kloetingen spelen komend seizoen allebei in de 4e divisie A. Hoek blijft in de 3e divisie zaterdag. Goes en Kloetingen spelen dus volgend jaar een Zeeuwse derby in de 4e divisie, de voormalige hoofdklasse. Het Rijk heeft Vlissingen een officieel verzoek gedaan om asielzoekers op te vangen op een cruiseschip in de stad. Daarover werd al langer overlegd tussen gemeente en het ministerie, maar een officieel verzoek was er nog niet gedaan. Wethouder Bertijn heeft aan de gemeenteraad gevraagd wat hun bedenkingen en wensen zijn voor zo'n opvang. Volgende week wordt daar dan verder over gepraat en eventueel ook al een beslissing genomen. En vorige week liet de veiligheidsregio Zeeland al weten dat de Zeeuwse gemeenten samen bereid zijn om 225 extra opvangplaatsen te regelen voor vluchtelingen. En waar die opvang moet komen is nog niet duidelijk. Het kabinet gaat pas in het najaar locaties aanwijzen voor nieuwe kerncentrales. Dat schrijft minister Jette van Klimaat aan de Tweede Kamer. Veel Zeeuwse bestuurders hadden gehoopt dat het kabinet vandaag al locaties zou aanwijzen, zoals minister Jette dat eigenlijk een paar maanden geleden al leek te beloven tijdens een werkbezoek aan Zeeland. En dat dit nu pas in het najaar gaat gebeuren, levert dan ook teleurgestelde reacties op. Ik kom zelf nog voor de zomervakantie met de hele inzet voor kernenergie in Nederland. En dan hoop ik dat we snel met Zeeland samen tot concrete keuzes kunnen komen. Dat lopen dus eigenlijk twee dingen parallel. En de huidige reactor langer open houden, maar ook kijken hoe we kunnen uitbreiden. Dit zei minister Jette 2 maanden geleden tijdens een werkbezoek aan Zeeland. En dus waren er verwachtingen over zijn brief aan de Tweede Kamer. Maar in de brief staat dat er pas in het najaar locaties worden aangewezen. Ja, ik had gehoopt dat die duidelijkheid er ook voor het zomerreces zou komen. Nou, dat is kennelijk nu niet. Maar ik ga er wel even vanuit dat wat in het vat zit niet verzuurt. We weten al heel lang dat Zeeland, Borselen, een van de locaties is waar het eigenlijk gewoon nu al kan. Dus ik maak me geen zorgen over welke locaties genoemd worden. Ik maak me wel zorgen over het tempo waarin besluitvorming gaat. En dat zou wat mij betreft ook echt sneller kunnen, want dan kunnen wij ook handelen. Ik had veel liever gehad dat we hier nu voor de camera hadden gestaan en dat ik had kunnen zeggen, nou, dat heeft Zeeland binnengehaald. Is het dan toch niet tijd dat de minister nu eindelijk eens een keer concrete knopen gaat doorhakken? Nou ja, hij is maar een paar maanden bezig, dus ik vind het al een hele vooruitgang dat we nu weten dat er dit jaar een besluit genomen wordt. En het heeft al heel erg lang gesudderd. Natuurlijk, wij staan nu onder behoorlijke druk om de energietransitie te versnellen. En daar is Rob Jetten wel de goede man voor, daar heb ik wel vertrouwen in. Maar niet iedereen ziet de kerncentrales liever vandaag dan morgen. En eigenlijk ben ik wel blij dat het nog even op de lange baan is. Waar zitten de tegenstanders volgens u in Zeeland van kernenergie? Nou ja, bij de SP natuurlijk. SP, Partij van de Arbeid, GroenLinks, Partij van de Dieren. Ja, als je het daarbij vraagt, bij alle weldenkende mensen. Ja. En naast mij staat Ariane Laforte. Ja, we hoorden net de reacties vanuit het abdij in Middelburg. Zijn er nog meer reacties? Ja, we hebben ook om een reactie gevraagd bij de eigenaar van de kerncentrale. De beheerder, als je het zo zou moeten noemen, de EPZ. Die wil nog niet reageren. Die zegt, we willen deze brief eerst gaan bestuderen. Even voor de duidelijkheid, op dit moment is die brief er nog niet. Die komt na de ministerraad, na de persconferentie van de minister-president. Ja, maar ja, Den Haag zou Den Haag natuurlijk niet zijn als het niet van tevoren al was uitgelekt. Geen datum dus voor de aanwijzing van een kerncentrale. Wel een soort stand van zakenbrief. Maar daarin geeft het kabinet volgens die uitgelekte berichten ook aan dat ze naast het openhouden van de huidige kerncentrale, die 2 nieuwe grote kerncentrales, ook kijkt naar nog meer kerncentrales. En dat zouden dan kleinere kerncentrales zijn, de Small Modular Reactors, de SMR's. Dus ja, dat zou betekenen dat Nederland een soort Frankrijk wordt, een soort kernenergie-walhalla. En daar is dus ook niet iedereen blij mee, zoals je ziet. Maar wat gaat er nu precies gebeuren? Daar moeten we toch wachten tot het najaar. Ariane, dankjewel. Na het regenachtige weer van gisteren was het vandaag een wisseldag waarin zon, wolken en kleinere buitjes elkaar afwisselden bij zo'n 17 graden. Een wisseldag dus, want morgen meer zon en ook warmer bij maximaal 22 graden. En zondag iets koeler en wisselvalliger. En zo lijkt het volgende week door te gaan bij maximaal 21 graden en matig tot soms vrij krachtige wind. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.